Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie een nieuwe limited editie van Catrice uittesten, namelijk de collectie Heart Affair. Dit is een collectie die eigenlijk gemaakt is voor Valentijnsdag. Ondanks dat ik zelf niks heb met Valentijnsdag, ik bedoel ik heb ook niemand, vind ik het toch wel heel erg leuk om deze collectie met jullie uit te gaan testen. Ja, in deze video ga ik je ook wat meer informatie geven over de collectie en gaan we uiteraard de producten samen uitproberen. Dus ben je benieuwd of het de moeite waard is om voor deze collectie naar de winkel te gaan, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik heb even het persbericht erbij gepakt, zodat we ook weten wat Catrice zelf over deze collectie te vertellen heeft. Volgens Catrice is het de perfecte gelegenheid om verliefd te worden. En zou je helemaal in de Valentijnsmoed komen met deze collectie. Je kunt wegzwijmelen bij zachte kleuren, gecombineerd met opvallende metallic rood tinten. En hiermee zou je de perfecte liefdesbrief creëren voor jezelf of voor anderen. In mijn geval voor mezelf. Voor iedereen zou er ook wat wils zijn, omdat de collectie best wel gevuld is, zeg maar. Eigenlijk kort omschreven, het is de collectie is... de perfecte vorm om de manier van liefde te vieren. Ik zal de prijzen van de producten even in beeld neerzetten, zodat je ook even weet wat iets heeft gekost. En ik begin denk ik ook wel eventjes met het product wat ik zelf wel het mooiste product vind om te zien uit de collectie. Ze zijn allemaal mooi, maar deze is wel heel bijzonder, want dat is de highlighter. En die heeft ook echt de vorm van een hartje. Het laat niet zo lekker zien, omdat het heel glimmend is. Je ziet alles op de achtergrond. Deze highlighter die heeft een superleuk relief en een ingebouwde spiegel. En hij zou een zijdezachte poedertextuur hebben die naadloos in de huid versmelt. En hij zou de huid laten stralen met licht reflecterende pigmenten. Je ziet inderdaad het relief, er staat gewoon CA in van Catrice. Het spiegeltje, het ziet er inderdaad heel erg mooi uit. Ik ga hem gelijk swatchen, ik ben zelf ook wel erg benieuwd. Dit is de swatch. Hij is een beetje, ja, hij heeft een beetje licht, een beetje wel met goud pigmenten lijkt het, zeg maar. Als je hem zo ziet. Dus hij lijkt daar wel een beetje bij te komen. Maar als ik hem zo zie, denk ik wel dat hij heel mooi is voor mijn huid. Omdat het wel een kleur is die bij mijn huid zou kunnen passen. Dan hebben we twee blush stamps. En dat zijn deze. Deze hebben de naam C01 Love Expression gekregen. En C02, Show Me Love, en dat is deze. Het zijn dus twee vloeibare blusjes die op je huid zouden versmelten tot een poederige finish. Het is een cushion formule en die kun je dus met het innovatieve hartvormige applicatortje aanbrengen, zodat je er geen rommeltje van maakt. De dekking zou opbouwbaar zijn en ook makkelijk te blenden. Nou, wat het dus bijzonder maakt, je draait de bovenkant open en dan krijg je dus dat hartje te zien, waarmee je de blush kunt opstempelen. Ik weet niet of ik dit ga doen met deze applicator, want ik weet dus niet hoe de pigment eruit ziet. Als die echt heel sterk al op mijn hand is, ga ik dat dus absoluut niet doen. Zo ziet deze kleur eruit. Je ziet gewoon echt een kussentje. Het is echt een soort stempeltje. En zo ziet die andere eruit. Die ziet er dan dus zo uit. En ik druk er dus in met mijn vinger. En ik zie al gelijk. Ik moet het eventjes afvegen, jongens. Want anders maak ik er zelf ook een kliederboeltje van. En dat is niet de bedoeling. Ik zie al gelijk dat die heel erg pigmentvol is. Kijk. Dit zijn de kleuren. Dus je ziet al gelijk dat er heel veel pigment op zit. Dus ik heb nu al besloten, ik ga dat niet met dat hartje doen. Want ik weet gewoon dat het dan echt een rommeltje gaat worden. Dus dat ga ik zometeen wel eventjes op een andere manier doen. Maar dat zijn de blushjes. Ik bedenk me nu trouwens dat ik niet heb genoemd hoe de highlighter heet. De highlighter heeft de naam C01 Stool Mijn Hart gekregen. Dus die heet dan zo. Dan hebben we ook drie shine lipsticks. En die hebben allemaal een hele leuke verpakking gekregen. Want er staan dus allemaal hartjes op. Ze zijn allemaal hetzelfde qua verpakking. Hier zie je heel leuk die kleine hartjes erop staan. Dat is toch super schattig.
Het zou de hoog gepigmenteerde formules zijn en ook langdurig een glanzende finish achterlaten. En zou een romige textuur hebben die de lippen niet zouden uitdrogen. Ze zijn verkrijgbaar in 3 tinten. Ik zal ze even op volgorde noemen, dat is misschien wel handig. We hebben de C01 Hars On. En dat is een heel mooi, leuk roze kleurtje zoals je kunt zien. Ik ga ze eventjes gelijk swatchen. Dan hebben we de C02 en dat is de Inner Heartbeat. Dat is deze mooie kleur. Ook heel erg mooi om te zien. En de laatste, dat is de C03 Heartbreaker. En dat is echt wel een mooie rode kleur. Ja, ik vind ze allemaal mooi. Als ik zo naar kijk. Dit zijn de swatches. 1, 2 en 3. Zoals je ziet zien ze er mooi uit. Ik heb al 2 kleuren geprobeerd. En ik moet zeggen, ze voelen heel prettig aan op mijn lippen. Maar je moet ze wel bijwerken, want je bent ze wel snel kwijt. Dus dat is het langdurigheid, dat ontbreekt er een beetje aan. Dan hebben we ook matte lipsticks. En die vind ik zelf ook wel heel erg mooi. Dat zijn deze. Deze 3. En het leuke hieraan is dat hartje aan de bovenkant. Dat maakt het toch wel heel erg schattig. Het is een vloeibare lipstick die opdroogt tot een poederige matte finish. Die de hele dag zal blijven zitten. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Want ik heb deze ook echt nog niet geprobeerd. Ze hebben een opbouwbare formule. Je kunt ze dus dragen voor een zachte of opvallende look. En je zou een nauwkeurige applicatie hebben. Ook deze zijn dus verkrijgbaar in 3 tinten. We hebben hier de C01 Single. Dat is deze. En ik zal van deze ook even gelijk de applicator laten zien. Die ziet er dus zo uit, eigenlijk heel basic. Dus ik zie niet zo heel veel verschil met applicators van andere lipsticks. Maar ik denk dat het wel heel erg leuk maakt, gewoon met dat hartje erin. Dat is natuurlijk wel gewoon heel schattig. Ze ruiken wel heel lekker. Dan hebben we de C02 en dat is Married. Dat is dit kleurtje. Ik zet hem al open te draaien, maar ik moet hem natuurlijk eerst eventjes ook aan jullie laten zien. Zodat jullie ook een idee hebben hoe dat eruit ziet. En de laatste die we dan hebben, dat is de C03 Taken. Deze kleur is dat. Ook weer dat mooie roze. Ik hou er wel van. Weer even de swatches. 1, 2 en 3. Zien er mooi uit. Zo, mijn hand is echt een bende nu van al dat swatje, jongens. Gelukkig is het swatje nu klaar. Het laatste wat we hebben, dat zijn 3 nagellakjes. En dat zijn deze 3 schattige. Ik probeer ze eventjes goed naast elkaar te zetten. Heel erg mooi. Ik zal ze zo even beter laten zien. Ze hebben een pro-waardige glanzende en dekkende finish. De langdurige kleur zou bij alle huidstinten ook kunnen. En het is voor iedereen een schot in de roos. Nou, verkrijgbaar in 3 kleuren dus. Hier heb ik de C01. En dat is de No One's Lover. Dat is de roze kleur, die draag ik nu ook. Heel mooi kleurtje. Ik heb hem wel de afgelopen dagen even 1 keertje bij moeten werken. Omdat er wat randjes lelijk werden. Maar ik vind hem wel heel erg mooi eruit zien. Het is gewoon echt wel een heel lekker kleurtje. Ik vind het rood ook leuk. Ik zal van deze even de applicator laten zien. Maar die is eigenlijk gewoon heel basic. Gewoon een basic applicator die je gewoon bij nagellak ziet. Dan hebben we de C02 Crazy in Love. Dat is deze. Ook een leuk wat roze kleurtje, maar dan lichtroze. Is ook wel heel leuk. Ik ben wel heel benieuwd wat de dekking van deze dus gaat zijn. En de C03 Love Game. En dit is een rood met een glittertje erin. Dat is ook wel heel bijzonder. Vind ik zelf wel heel erg leuk om te zien. Dus dat zijn de producten uit de collectie. Ik ga eventjes mijn haarbandje indoen. En dan gaan we samen gewoon de producten maar eens even uitproberen. Om te kijken of het wat is. Ik ga het spiegeltje van de highlighter gebruiken en we gaan dus beginnen met de blush. En ik ga voor deze kleur. Zoals ik dus al zei, ik ga dus niet dit hartje gebruiken. Ondanks dat ik het echt een heel erg leuk systeem vind. Ik durf het niet aan, omdat ik gewoon bang ben dat ik die hele look daarmee niet beter ga maken. Dus
Ik heb gewoon eventjes twee kwastjes gepakt. En dan ga ik er met eentje even in dippen. Daar breng ik het mee aan. En dan ga ik het met de andere proberen uit te blenden. Omdat ik gewoon echt bang ben. Ja, als ik kijk, kijk eens hoeveel die al opneemt. En dan heb ik er één keertje in gedipt. Dus ik ben gewoon heel erg bang dat ik het anders echt heel erg lelijk ga maken. Ik gebruik het spiegeltje in het hartje. Kijk eens hoe mooi die er al gelijk op zit. Doe ook gelijk de andere kant. En dan ga ik hem gelijk blenden. Want het zal wel een snel drogende formule kunnen zijn. Ik ben eigenlijk benieuwd of jullie de collectie ook al hebben gespot. En of jullie er al iets van gekocht hebben. Ja, kijk, dit bedoel ik dus. Het is veel te roze. Dit is gewoon veel te aanwezig. Pigmentatie kunnen we niks van zeggen, maar ik vind het op de een of andere manier niet natuurlijk. En ik heb het idee dat hij op de camera nog donkerder overkomt als dat hij nu is, hoor. Ik ga eerst die andere kant even blenden. Maar je hebt zo weinig hiervan nodig, dat je... Dan denk ik echt van, ja, als je nou dit met dat hartje zou doen, weet je, dan... Ik maak het er echt niet beter op. Ik ga eventjes kijken of ik hem iets kan camoufleren, jongens. Want dit is niet hoe ik het voor ogen had. Dit is echt te heftig. Dit gaat er niet worden. Dus ik ga eventjes kijken. Ik ga eventjes wat spul erbij pakken, zodat we misschien een beetje kunnen camoufleren. Ik heb een concealer er maar even, of mijn foundation er maar even bij gepakt. Want ik ga dit... Kijk, ik ben nu vandaag gewoon thuis. Dus voor thuis zou het niks uitmaken. Maar ik vind het toch wel heel heftig. Gewoon ietsjes erop doen. Ik veeg nou ook mijn hele bronzer weg. Kijk, dan vind ik het gewoon iets natuurlijker, omdat ik hem iets meer gecamoufleerd heb. Nu vind ik hem op zich wel prima. Je ziet hem nog wel doorheen, maar het is ietsjes minder donker. Ik zal het wel eventjes afpoederen, want anders gaat die highlighter zo niet pakken. Maar zoals je kan zien heeft hij echt wel heel erg veel pigment. Dus ik ga hem even afpoederen. Je hebt gewoon echt veel minder nodig als wat ik gebruikt heb. Oké, ik heb het gelijk even afgepoederd. En ik zie hem nu nog wel, maar het is iets minder heftig als dat hij was. Dus dat is voor nu prima. Dan gaan we door met de highlighter. Daar ben ik zelf heel erg benieuwd naar. En ik had natuurlijk al steeds het dingetje erin gebruikt, het spiegeltje. Dat ga ik nu ook doen. Oh, die zie je wel meteen. Ik zie hem al wel meteen... Goed tot ze recht komen. Het is niet zo heel opvallend, maar gewoon een beetje natuurlijk. Je kunt hem natuurlijk opbouwen. Maar ik wil ook niet zo'n glimworm worden. Doen jullie eigenlijk aan Valentijnsdag? Daar ben ik altijd wel nieuwsgierig naar. Ja, je zult het ook misschien alleen doen als je een partner hebt. Of misschien ook als je een partner hebt dat je het ook wel helemaal niet doet hoor. Dat kan natuurlijk ook. Maar ja, ik vind het wel gewoon een hele leuke collectie nogmaals. Ja, die vind ik wel echt heel erg leuk, die highlighter. Zo. Ja, die vind ik er wel leuk uitzien. Daar ben ik wel heel blij mee. Die vind ik wel echt heel erg mooi. Nou gaan we door naar de lipproducten. Nou heb ik natuurlijk twee producten. Ik heb een lipstick en een liquid lipstick. Maar ik denk dat ik ze gewoon over elkaar ga heen proberen. Zodat je in ieder geval een idee hebt wat gewone lipstick doet. En dan doen we daarna gewoon de liquid lipstick eroverheen. Ik denk dat eigenlijk wel prima te doen is. En als het niet te doen is, dan weten we dat ook. Ik ga daarvoor de kleur Hard On gebruiken. Die roze kleur. Want daar heb ik al mooi een kleur bij. Vind ik nu wel leuk matchen, ook bij die nagels eigenlijk. We gaan hem aanbrengen. Ja.
Mooi intens kleurtje. Ziet er echt leuk uit. Voelt ook fijn aan, moet ik zeggen. Dus ja, ik vind hem echt wel heel erg leuk. Leuk ogen al zo. Mooi glansje erin, dus dat is wel heel erg leuk. Maar dan dacht ik, gaan we er gewoon overheen met deze, de liquid lipstick. Dat is misschien wel leuk. En misschien werkt het ook totaal niet, maar dan weten we dat ook meteen. Zodat we ook weten hoe die gewoon is. Ja, ik heb ook wel eens gewoon een lipgloss over mijn lipstick heen gebracht. Dus waarom dit niet? De kleur komt heel erg overeen. Die vind ik ook wel heel erg mooi. Die is net dan weer iets donkerder als de lipstick. Maar ik vind hem er wel heel erg mooi uitzien. Ik zal hem eventjes laten indrogen. Dan zal ik eventjes mijn haren en zo doen. Dan zal ik even bij jullie terugkomen om eventjes de collectie na te bespreken. Maar ja, voor nu vind ik het er op zich allemaal wel prima uitzien. Ik zie nu wel, als ik echt meer naar mezelf kijk, op camera lijkt die blush nu helemaal verdwenen te zijn. Maar als ik in de spiegel kijk, zie ik hem echt nog wel terugkomen. En dat is een beetje het lastige soms met het opnemen van video's. Goed, ik ga dit even afmaken en dan kom ik bij jullie terug. Nou, tijd om de collectie nog even na te bespreken. Ik merk dat de lipstick nog steeds niet helemaal gedroogd is. Dat duurt echt nog wel even. Maar hij voelt verder wel heel prima aan. Dus ik weet niet of hij helemaal echt je lippen heel erg droog gaat maken. Dat is iets waar ik dus nu nog geen antwoord op kan geven. Die blushes. Ja, super veel pigment. Pigment is goed, maar ik heb echt zoiets. Het is een beetje te veel pigment. Misschien heb ik ook te veel gebruikt. Dat kan natuurlijk ook. En heb je echt gewoon maar een heel klein beetje nodig. Dit vond ik echt wel te heftig. Ja, zoals ik net al vertelde, ik heb voor het gevoel als ik in de spiegel kijk dat ik hem nog wel zie. Maar op camera heb ik het idee dat hij bijna al niet meer overkomt. Misschien heel licht. Dus ik ben eigenlijk uiteindelijk wel blij dat ik het niet heb geprobeerd met dat hart vormpje. Omdat ik gewoon eigenlijk toen ik de pigment op mijn hand al zag al een beetje bang was dat het een beetje uit de hand zou lopen. Dus ja, erg veel pigment. Het blenden gaat op zich wel, maar je blijft hem heel goed zien. Dus misschien toch minder gebruik als wat ik heb gedaan. De highlighter vind ik echt wel heel erg leuk. Ik vind hem mooi terugkomen op mijn gezicht. Het is een kleurtje wat goed bij mijn huid past. De verpakking is gewoon alleen al super schattig. Dus die vind ik echt wel heel erg fijn. De lipsticks, ze zien er mooi uit. Mooie pigmentatie ook. Ze blijven dus niet de hele dag doorzitten. Want echt als je gaat drinken en zo, dan ben je hem wel kwijt. Dat komt natuurlijk omdat ik toch al wel twee kleurtjes had geprobeerd. Omdat ik het anders allemaal ook niet red met het schrijven van een blogpost. Ik heb gemerkt dat als ik dus wat ga drinken, dat ik de kleur wel een beetje verlies. Dus dat rouw er rekening mee dat je hem de dag door wel een beetje bij moet werken. Maar het zijn echt wel hele leuke lipsticks die echt heel fijn aanvoelen op de lippen. Deze. Ik heb natuurlijk pas één kleur geprobeerd. Ik vind hem voor nu heel fijn aanvoelen. Maar ik weet dus niet hoe het gaat aanvoelen als hij echt goed gaat indrogen en hoe lang hij gaat blijven zitten. Dat durf ik je nu gewoon nog niet te vertellen. Maar ik vind de kleur in ieder geval fantastisch. De andere zwartjes zagen er ook echt heel erg goed uit. Hij voelt voor nu heel fijn aan op de lippen. Maar ik weet dus niet nogmaals hoe droog hij mijn lippen gaat maken. Maar die vind ik wel fijn. De nagellakjes, ik heb dus pas één kleur geprobeerd. Ja, ik vind ze wel heel erg leuk. Net wat ik zeg, ze chippen na een paar dagen wel. Dus een beetje bijwerken hebben ze wel nodig. Maar op zich, ik vind deze kleur fantastisch. Die andere twee heb ik nog niet geprobeerd. Daar kan ik nog niks van zeggen. Maar ja, het zijn wel echt hele leuke nagellakjes. Ik ben in ieder geval wel enthousiast over de collectie. Ik ben benieuwd wat jij van de collectie vindt en wat je van de look vindt die ik ermee heb gemaakt. Is het een collectie die jij zelf ook zou aanschaffen? Misschien heb je al wel wat ervan gekocht. Of is het een collectie die je zeker zou laten liggen omdat je denkt, ik vind het te veel. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren door op het rondje op mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje, als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video van mij online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doei!